Voor mij betekent vrijheid dat je gewoon kan zijn wie je bent. Dat je binnen bepaalde wettelijke marges helemaal het leven kan leiden zoals je dat zelf wilt. Dat je mag doen wat je wilt, denken wat je wilt. Aan mag kleden zoals je zelf wilt, lopen zoals je zelf wilt, neuken zoals je zelf wilt. Dat geen overheid en geen buurman de ene malle moer mee te maken heeft. Ik voel me nog redelijk vrij om over straat te gaan zoals ik over straat wil. Het begint eigenlijk al als je op het station aankomt of zo, dan voel je het al. In de zomer, als het bijvoorbeeld alweer licht wordt en je hoort dan... Eigenlijk hoor je niet zoveel, het is heel rustig in de stad. En je ziet zeg maar zo de zon opkomen en je hoort de vogeltjes, dan voel ik me altijd heel erg vrij. I still think Amsterdam is the most tolerant place in the world. I still believe that the city has a lot to offer. Omdat die stad mij het gevoel geeft dat ik hier gewoon helemaal vrij kan zijn, hand in hand kan lopen, kan zoenen op straat, wanneer en waar ik zou willen. Het was een stad in een jonge republiek waar geen koning meer was en waar ook geen paus meer was. Waar de burgers het moesten doen. Ik voel me vrij in Amsterdam op het moment dat ik over de grachten fiets en zoveel mogelijk verschillende identiteiten zie. Dus al die mensen die uit heel Europa in de 16e, de 17e en 18e en nu nog steeds komen, hebben eigenlijk bijgedragen aan het DNA van de stad. I've got my guns out. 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 And there is no doubt. Mijn gevoel van vrijheid komt er het meest uit wanneer ik met mijn vriendje hand in hand kan lopen over straat. En dat er niet raar gekeken wordt of geschreeuwd wordt. En dat is niet overal in Amsterdam zo. Mijn levensmotto als burgemeester is: tel altijd je zegeningen, maar wees nooit tevreden. En dus er zijn dingen te wensen. Ik vind dat iedereen uiting zou moeten kunnen geven aan zijn individualiteit en aan zijn identiteit zonder daar per se een reactie op te krijgen. Ik claim die vrijheid door dus gewoon op straat te gaan en te doen wat ik wil en eruit te zien zoals ik wil. I think you need a straight pride. I think you need a Chinese pride. I think you need a pride. You know, and I think that, yeah, I think pride, there's not enough pride. I think we should have every week a pride parade. Gay Pride Monday, Straight Pride Tuesday. De vrijheid van meningsuiting, de vrijheid die je, dat je mag zijn wie je bent in Amsterdam. Dat is zo'n belangrijk DNA, onderdeel van Amsterdam. Daar moet je echt tegen optreden als dat in gevaar komt. I've got my guns out. Roze in blauw is wat mij betreft heel erg van belang. En het blijkt nog altijd niet zo heel gemakkelijk te zijn om over de drempel van een politiebureau te stappen wanneer je iets is overkomen gerelateerd aan je geaardheid of je genderidentiteit. We moeten nooit vergeten waar we vandaan komen. Tot 1969 moesten wij ons altijd schamen dat je homoseksueel of lesbisch was. Vanaf dat moment hebben we gezegd, we gaan ons niet meer schamen. We gaan vanaf nu af aan trots zijn. Ik vind het bijzonder dat Amsterdam nu Europride host en ik vind het ook heel erg belangrijk dat de Pride er is. We staan hier op Roze Zaterdag sinds 1979, wat ooit begon als een protest tegen een hele conservatieve bisschop. Laten we elk jaar zien hoe alive en kicking, hoe sterk en trots de hele LHBT-gemeenschap is en mag zijn. En het is geen kwestie van tolerantie, het is geen kwestie van emancipatie. Het is een kwestie van totale acceptatie en eerder rusten wij niet. We need a gay pride, but I think our bigger problem is being human beings. Schietpartij in Orlando, noem maar op, het gebeurt nog steeds. In heel veel landen word je gewoon gelijk in de gevangenis gedouwd of je wordt gestenigd. Er is al zo lang door zoveel mensen gevochten voor homo-acceptatie door de jaren heen. Dat laten we ook niet zomaar uit onze handen vallen. Stel dat we er zijn en we zijn somewhere over the rainbow. We hoeven die hele regenboogvlag niet meer uit te hangen om een punt te maken. Wat gaan de activisten dan doen? Dat vraag ik me af.
Wat gaan we dan allemaal doen met de tuin? Gaan we dan allemaal op het strand liggen of gewoon aan de gracht op een terrasje? Hebben we dan nog iets te doen? Is de wereld dan net als milkshake? Let me lay down the law. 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 Listen up. Let me lay down the law. Open up. Let me lay down the law. Just listen up. Let me lay down the law. Het Milkshake-land. Het is een prachtig kleurrijk landschap met eigenlijk alleen maar paradijsvogels. Met gezellige muziek, maar ook een bingootje en een gezellig barretje her en der. Maar waar iedereen lief is naar elkaar en hoffelijk. Een concreet voorbeeld qua kruisbestuiving is bijvoorbeeld de samenwerking met een poezendek of een milkshake. Om dat programma op een plek te zetten als een poezendek, worden die werelden eigenlijk met elkaar geconfronteerd. Als je allemaal van dezelfde muziek houdt, deel je toch een bepaalde passie. En die passie die verbroedert. Ik heb echt het idee dat niet alleen die feesten, maar ook het hele festival bijdraagt aan, laten we zeggen, ja, wat openen breken van de verharde standpunten in de stad. Vrouw en mijn kinderen waren erbij en die vonden het ook allemaal fantastisch natuurlijk. Ja, elke draaimolen vinden ze leuk, maar zeker een draaimolen op milkshake en al die ja, vrolijke, gekke, lieve mensen. When you become acceptable and just like everybody else, then you can become as horrible a person as everybody else. There's some beauty being a pervert when you're different and you don't fit in. It motivates you. En when you accept it, you become you sleepwalk. Je ziet gewoon jonge mensen die zich veel in willen zetten op een hele vrolijke manier, op een hele ludieke manier om te zeggen, hé, hier ben ik. En ik heb deze identiteit en zo wil ik door het leven. Het mooiste zou zijn als iedereen naakt over straat ging lopen. Dan is iedereen gelijk, weet je, en dan is er gewoon geen verschil meer. Wat ik zou willen is dat op het niveau van vrijheid voor individuen, dat sommige Amsterdammers ophouden met de sissen naar vrouwen. Of dat ze geen enkele aanstoot nemen aan als twee jongens elkaar zoenen in de openbare ruimte. Daar is heus nog wel winst te halen hoor. Bij ons zijn vrouwen gelijk aan mannen, homo's, lesbo's gelijk aan mannen. Dus hier heb je te houden aan de vrijheid. Join our freedom. You're welcome, but join our freedom. De Gay Pride, ik weet niet of die nog steeds nodig is, maar ik denk wel dat die nog steeds nuttig is. En iedereen zegt altijd dat iedereen maar in een string op die boot staat. Nou, ik heb al 20 jaar geen string meer gezien. Wel de grote witte t-shirts met erop de logo's van bedrijven. Dan kan je daarop tegen zijn. Maar het is ontzettend fijn en heel emanciperend dat het bedrijfsleven zich in die zin kwetsbaar heeft willen opstellen in het begin. Door te zeggen, wij associëren ons wel met de seksuele minderheden die in ons bedrijf werkzaam zijn. Wat ik heel bijzonder vind aan de Amsterdamse Gay Pride, en daarin is die echt uniek, is dat ook ouders en ooms en tantes en opa en oma's en vrienden van mensen die op die boten staan, dus van eigenlijk homo's en lesbo's die op die boten staan, aan de kant staan en meefeesten. Er staan honderdduizenden mensen aan de kant. En ik denk dat de politie nergens zoveel applaus krijgt als daar. Er stonden mensen met tranen in hun ogen die zeiden, jullie zijn onze politie. And the goal is to become an authentic person. It doesn't matter gay, straight, lesbo, trans, whatever. But you are expressing who you are and that's the person you are. And then the world will define you. The sexual freedom has also been really important.
And I think that's something that we should be continually pushing and seeing sexuality as something positive and fun and something to be enjoyed. In mijn droomwereld is er geen probleem als de meest mannelijke vrouw en de meest vrouwelijke man hand in hand zouden kunnen lopen en samen kinderen zouden kunnen maken. Dat zou ideaal zijn. Amsterdam is een fantastische stad. Op heel veel manieren een fantastische stad. Die tolerantie, die pluriformiteit, die vrijheid. En die is er morgen ook en die wordt steeds beter. You know, I mean, it's okay. But it's utopia now. I live in a utopia now. I do. I'm a millionaire. I live in a rich world. It's my utopia now, even with all the shit. I am in utopia, if I think about it. That's what I feel. Yeah? Dream really do come.